Heb je net je nieuwe PC gebouwd en blijft Windows maar piepen over dat hij geactiveerd moet worden? Dat kan heel makkelijk gefixt worden. Via sdkey.com kun je voor een prikkie een key scoren om jouw Windows te activeren. Gooi de gewenste versie in je winkelwagen, vul nog even code VPTT in voor extra korting, even afrekenen en binnen 5 minuten heb jij een key om je Windows mee te activeren. Plak deze dus in je Windows instellingen, klik op activeren en hoppatee, Windows is geactiveerd. Check de link onder deze video en vergeet natuurlijk die code VPTT niet voor extra korting op je aankoop.
echt heel erg ziek. Hij is echt heel, ik heb nog nooit zo'n zieke PC gehad. Dit is echt ziek. Ja, echt heel vet.